Goedenavond, het is woensdagavond en ik ben druk aan het versieren, want morgen wordt Elin 2. Dus ik dacht, ik begin alvast met vloggen. Ik heb alleen even mijn lange man nodig, maar die zit nog in overleg. Ik denk tot 9 uur, hoop ik. Maar die moet even de laatste slingers ophangen, maar ik ben alvast een beetje bezig. Dus daar hangt al een slinger. Deze moet nog eventjes een plekje krijgen. Hier heb ik nog een slinger, die hoort trouwens zo, geen paniek. Zo. En verder is allemaal van rotzooi, ik moet allemaal opruimen. Goed, ik heb hier de stoel versierd met ballonnetjes, een bekertje en een bordje. En dan leg ik zo meteen een cadeautje neer en kaartjes. Ik heb een klein cadeautje zeg maar voor wat ze alvast krijgen, want ze krijgen pas 's avonds er echt cadeau. Met mijn ouders, omdat we dat natuurlijk samen doen. Ik heb hier nog rietjes, servetjes en bordjes voor de feestelijkheden. Oh, en bekertjes voor de kids. Dat is natuurlijk allemaal nog een beetje behelpen, dus het wordt een beetje in veel shifts. Dus ik weet ook niet hoeveel ik ervan ga filmen, maar... En dan heb ik hier nog haar tractaties. Dat heb ik ook maar even goed in een zak gedaan. Dat mocht allemaal, moest kant en klaar zijn. Dus ik heb hier voor de juffen. En hier de rotzak even voor de juffen een kaartje. Groen. Dat was meer omdat dat hierbij past en dat had ik nog liggen. Maar dit zijn deugnietjes. Heb ik erbij gezet van hoera, Elin 2, lieve juffen. Omdat ik een deugnietje ben. Dat kan wel weer komisch, maar goed, dit. En voor de kindjes heb ik ze allemaal dit soort zakjes. Een zakje. En hier staat dan hoera 1 en 2 jaar. En dan zit erin rozijntjes in een dierenvormpje. En een potlood. Even kijken, ik kan het potlood wel even laten zien. Want ik had het over. Het was een pak van 20. Dit is het potlood met zo'n gummetje met een diertje. Allemaal verschillende. Dus die. En dan bij de Hema. Dus dit zijn zeg maar... Daarin, in die diertjes zit dan een rozijnendoosje. Dus die heb ik allemaal in elkaar geknutseld. Er zitten allemaal verschillende diertjes in. Komt allemaal goed. Dus nu ben ik even... Ik ga dit weer een beetje opruimen. Die slingers moeten nog even opgehangen worden. Nog even... Ja, de vaat als het draait. Ik moet nog even Niels een broodrommel maken. Dankjewel. Oh, alsjeblieft. Kun je het cadeautje uitpakken? Ja. Wat is dat nou? Wat is het? Hond. Is het een hond? Ja. Kijk, deze kan je allemaal hebben, Elin. Weet je wat die kan? Doet hij nou? Ik kom net uit overleg, digitaal natuurlijk. Ik moet echt als een razende Rita dat poppenhuis gaan inrichten en inpakken. Voordat ze thuis komt. Heel nieuw. Dus ik heb de muisjes. En ik heb hier al mijn spulletjes. Dus nu heel snel aan de slag. Kleertjes kunnen niet uit. Nou, doen we alsof, hè? Zo. Dit is een douche af. Ja, gaat ze even in de douche zitten. Papa, rijdt je leefje nog? Kijk, de bus. Goedemorgen, het is vrijdag en we zijn weer een beetje bekomen van de feestvreugde. Vanmiddag komt mijn nicht met haar kids. Dan gaan we lekker daarmee taartje eten en dan het hele weekend feest. Dus ik neem je mee. We gaan nu even het glas wegbrengen. Het is voor nu in ieder geval een ontzettende hit. Ja? Ja. Ja, met je spelen in je mond versta ik je niet.
Maar ik had dus twee basic shirts daarvan al heel lang. Alleen die zijn te groot geworden. Dus ik wilde gewoon eigenlijk diezelfde shirts, maar allemaal kleiner. Maar die waren er niet. Of tenminste, misschien heb ik ze wel, maar nou, het is, ik weet het niet zeker. Maar die heb ik dus besteld. Dus ik heb meteen dan ook een paar andere shirts besteld. Om dan te kijken welke dan het leukst zit. Omdat ik dus niet diezelfde, of in ieder geval niet exact diezelfde kon vinden. Dus die ga ik, oh, is het? Die ga ik zo even aantrekken. Ik ga eens even kijken of dat is. Maar eerst ook even een was aanzetten. Want anders loop je weer zo achter de feiten aan. Zo. Ik weet trouwens niet of ik wat zeg. Maar ik heb alles besteld bij ASOS. En zowel met een ronde hals. Tenminste de witte ook met een ronde hals. Want ik heb een zwarte met een ronde hals. Maar geen witte. Als met een V. Maar dit is de eerste. Deze is van Weekday. Alles volgens mij maat S. Deze is gewoon wel lekker basic. Even kijken welke het allemaal zijn. De schouders zitten een beetje laag, maar ik denk dat hoort. Ik vind die mouw altijd wel lekker als het niet te korte mouwtjes zijn. Dus deze. Deze is van Vero Moda, maar ik vind het stofje minder goed. De deur dicht? Oh. Het stofje is wat ja, zeg maar heel soepel vallend, maar dat vind ik niet. Ik hou wel van een beetje een iets stugger shirt. Verder vind ik het model wel goed. Dit is dus die van Vero Moda. Deze is van ASOS zelf. En volgens mij heet het ASOS Design. Deze is wel echt wit-wit. En deze vind ik eigenlijk ook wel heel fijn. Heel soepel van het stofje. Volgens mij was deze ook in de sale. Maar deze voelt wel echt... die mouwtjes zijn ook iets slanker. Ja, ik denk dat dit de winnaar is. Nou ga ik kijken, want ik heb dus ook allemaal dit model in het zwart besteld. Maar ik heb dus blijkbaar maar één witte met ronde hals gedaan. Ja. Oh, heerlijk. Oh ja, doe hem open. Ik zie trouwens dat ik van die ASOS een 34 heb. Dus een XS, zeg maar. Een UK 6. La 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 la. Dus ik ga even kijken, want ik heb hem hier. Dit is de zwarte. Oh, hier heb ik hem in. Ja, dus dit is XS en een S. Maar de XS zat goed. Maar goed, ik ga even kijken. Ja, en dit is de zwarte. Nou, die hoeft ook echt niet groter dan dit. Dus deze heb dus een XS. Maar deze vind ik helemaal top. Dus het wordt de ASOS Design shirt. En dan heb ik nog één hemdje. Nou, dit hemdje, ja, dat zie je denk ik niet. Maar dat zit echt totaal niet. Want het is veel te klein bij mijn borsten. Dus zeg maar, hier zit hij helemaal prima. Helemaal leuk, goede lengte. Maar mijn borsten passen hier gewoon echt niet in. Ik kan gewoon echt, ik kan alleen maar zo staan. Dus nee, deze niet. Oh, dit merk bedoelde ik trouwens net. Daar heb ik dus wel een hemdje van gevonden. Maar niet meer de shirts. Dit is een roze, een beetje zo'n lingerie hemdje. Lingerie. Met hier een beetje kant. Ik vind dit soort dingen altijd wel fijn. Hier heb ik ook wel een andere kleurtjes. Namelijk in het grijs en een zwarte. Maar dit is wel een kleurtje wat bij veel van mijn kleren past. Dus deze wordt het ook. Ik twijfel alleen nog over dat witte weekday shirt met die hoge hals. Die ga ik nog een keertje aandoen. Ik dacht, ik had net dus even mijn basic broek aangedaan om alles te kunnen passen. Omdat het altijd een neutraler beeld geeft. Maar deze vind ik zeg maar op een basic broek denk ik niet. Maar het hele idee is dat ik hem dus juist met dit soort rokjes doe en met korte rokjes. Want dat vind ik ja, heel mooi simpel staan. En dan vind ik hem dus wel heel leuk. Want ik vind de mouwlengte heel goed. Een beetje wennen aan die kraag, maar ik dacht het is wel heel leuk om er een kettingje overheen te hangen. Maar ja, ik vind deze wel leuk. Deze rok is trouwens van Lovies. Maar ja, dus ik, deze hou ik ook. Dus ik doe gewoon de basic shirts van ASOS Design. En dan en dit hemdje en dan dit basic shirt. En dan ben ik volgens mij voorzien in deze categorie. Dus dat is fijn. Ja, het is heel leuk als je al je shirts te groot worden. Maar maakt wel dat je dan je favoriete shirts ja, niet meer zo zitten als... waarom ze je favoriete shirt waren, zeg maar. Goed, ik ben er hartstikke blij mee hoor. Je hoort me van niet klagen. Misschien hou ik deze ook wel aan. Wel gezellig. Misschien iets vrolijk. Ik had net zo zwart op, maar ik vind wit misschien wel frisser. Het wordt
Als het goed is, beter weer vandaag. Ja, goed. Dus, dat. Is het nat? Nee, ik wil dus altijd meedoen. Maar ik sta er schoon te maken. Maar ik wil natuurlijk niet dat ze schoon zijn. Dus nu heb ik een lege schoonmiddelfles. Heb ik gevuld met water. En ik heb hem 6000 keer gesproeid. Zodat er echt geen sop meer in zit. Nu gaat zij helpen. Zo. Zo. Goed zo. Goed zo. En dan goed droog maken met het doekje. Nou, we hebben heerlijk samen gepoetst. Ik had dus voor haar gewoon een spuitflesje. Of dat niet echt een andere spuit ergens in de buurt. Maar die heb ik helemaal leeg gemaakt. En dan nog 600.000 keer met water er doorheen gesprietst. Omdat er dan echt geen enkel restje schoonmaakmiddel meer in zat. We hebben heerlijk samen schoongemaakt. En nu twijfel ik een beetje. Want we zijn nu aan het spelen. Maar ik dacht, de badpad is stuk. En zij houdt wel van fietsen. Dus ik dacht, misschien fietsen we gewoon even naar de IKEA. Halen we even een nieuwe badmat op. Maar het is 10:30. Dus ja, op zich moet dat kunnen. En we zijn met de lift gegaan. En we zijn toch eventjes gegaan. En je vindt het prachtig in een karretje. Ga je dus speciaal voor de badmat ga je naar de IKEA toe. Is de badmat er niet? Tenminste, de badmat wel, maar met de verkeerde maat. Ja, ik heb die maat niet opgemeten. Ik heb gewoon dus uitgekeken of die op voorraad was. En dat was hij. Alleen die maat is anders tegenwoordig. Maar goed, we vermaken ons wel. Nee, we gaan nog een keer in de lift. Dus dan moeten we zo even zoeken, hè? Zo, ik was heel gezellig met mijn nicht. En had echt super lang geslapen. Die had ik blijkbaar even nodig. Maar goed, met mijn nicht was heel gezellig en de kids. En nu kwam de rest van de ezelsbestelling binnen. Met een ander ding waar ik achter kwam dat het allemaal te groot was. Van die zo'n beach cover-up. Dus dat je eventjes, als je gezwommen hebt, naar het strand gaat. Zeg, of het zwembad gaat, whatever. Op vakantie bent en de hele dag in je bikini rondloopt. Dan wil je er even wat overheen gooien. En ik zag bij, hoe heet ze ook weer, Model Mouth volgens mij. In een shoplog van haar echt een fantastisch pak. Wat er een beetje uit mijn comfortzone is. Maar ik vond hem heel cool. Dus ik dacht, ga ik ook eventjes proberen. Van, hoe heet dat? Misguided. Moet ik even zoeken. Goed, ik ga het passen. Nou, dit is dat pak. Hij is fantastisch. Maar het is van de Petit collectie. En zij had hem ook in Petit besteld. Omdat hij in normaal zeg maar uitverkocht was. Maar zij heeft dezelfde lengte ongeveer als die ik had. Tenminste wat ze zei. En ik heb dat van inches zeg maar naar centimeters gedaan. Maar bij mij is het echt, nou ja, dit stuk is gewoon te kort. En eigenlijk is dit ook te kort. Maar goed, daar zou je nog, dat kan nog. Maar ja, dit is gewoon echt dat je denkt, dus nee. Jammer, ik vind het wel echt heel tof. Maar goed, hij was er niet meer in de gewone maat. Dit is ook geen beach cover-up, maar dit is een spijkerbroekje die veel te groot is. Als je het kan zien. Het is echt veel te groot. Ja, dit is wel niet. En je ziet ook, ja, je ziet ook gewoon dat het veel te groot is. Bijvoorbeeld ziet het groot zijn, maar ja, maar zeg maar hier. Ja, dit is gewoon heel wijd. Dit is een maat 38. En hij is van Pimkie. Maar ik ben al een tijdje op zoek naar een grijze short. Want ik heb alleen maar blauw. En ik draag natuurlijk altijd heel graag grijs. Donkergrijs, lichtgrijs. En dit is dus een lichtgrijze man short. Maar ja, dit wordt hem niet. Ik dacht misschien kan ik hem nog laag dragen. Maar nee, dat werkt ook niet. Dus nee. Nou, dit is de eerste beach cover-up. Ja, zoals ik al zeg, het is net of ik een handdoek geknipt heb. En ik vind dit ook altijd heel lelijk. Ik heb natuurlijk best wel grote borsten. En dan als zo'n stof er zeg maar zo tussen gaat hangen, dat vind ik echt niet uitzien. En ik heb er natuurlijk, zeg maar, dit doe ik heel vaak als ik een hemdje onder doe, dan zie je dat niet. Maar dat heb ik natuurlijk niet als ik een bikini of een badpak aan heb. Dus nope. Dan hebben we dit jurkje. Maar dit is niet echt een beach cover, want dit is een stofje. Dat kan je denk ik slecht zien. Maar het is geen katoen, het is, ja, ik denk polyester of zo. Maar dit is niet iets wat je lekker even naar het strand of het zwembad omgooit.
op zich wel een leuk, relaxed jurkje. Maar niet zeg maar voor het doel waar ik het voor bedoelde. En dan heb ik nu, oh ik zit verkeerd om aan nog, moment. Dan heb ik nu deze t-shirt jurk aan van ASOS, ook maatje 36. En deze valt natuurlijk oversized, die heeft hier een soort gaten. Ja, dit is op zich natuurlijk een ideale cover-up, maar dit vind ik dan weer echt weer zeg maar niet heel charmant. Maar dit is wel een heerlijk ding natuurlijk. Even kijken. Ja, mittens. Volgens mij was hij in de sale maar een paar euro, maar dat ga ik nog even checken. Want dan vind ik het wel echt heerlijk. Hier loop ik dan thuis wel graag in, maar dit ga ik niet mee, zeg maar, voor de leuk. Dus daar moet ik nog even verder zoeken, want dit was alles. Oh. Ik ook geen jas aan? Deze. Ja, die gaat mee. Goedemorgen, het is zaterdag. Dit is mijn outfitje. Shirtjes van wat ik gisteren bij ASOS, van ASOS binnenkreeg. Rokjes van Lovi, schoenen van Reebok. En wij gaan nu even snel nog wat boodschapjes doen. En Sven en Niels zijn de taart halen. De cupcakes zijn binnen, zijn echt heel leuk geworden. Dit zijn de chocola. En dan hebben we hier... de vanille, maar ik denk dat ik gewoon een mixdoosje ga maken. Wat leuk, Jochie. Oh, wat leuk, je kan ze ook nog versieren. Heel leuk weird. Nu half chocola, half vanille in één doos gedaan. Dat leek me handiger. Die is mooi. Een beetje deze kant op. Ja, er zijn speciaal bandjes voor. Die kant op, een beetje ruimte. Ja, het is nu nog voor met de banden. Ja. Ja, dat is jammer. Vanmorgen, volgens mij heb ik heel weinig gefilmd, maar vanmorgen was mijn oomster een aanhang. Dus dat was heel gezellig en de kinderen lichten hysterisch. Nu komt het broertje van Sven, dus mijn zwager met zijn vriendin. Mijn schoonouders zouden ook komen, maar die hebben keelpijn, dus die gaan het risico niet nemen. Wat heel goed is. Wat wel maakt dat we heel veel eten hebben. En wat natuurlijk super jammer is voor de kids. Dus we gaan nu kijken of ze dan misschien volgende week... daar kunnen gaan logeren. Als het allemaal oké blijkt, ze worden gaan getest worden. Dus ja, dat is even vervelend. Maar goed, meer taarten voor mij. Nee, het is gewoon heel jammer. Want ja, die kids hadden zich ook super opverheugd. Maar goed, wel heel gezellig dat mijn zwager zo komt. Alleen ze zijn meegelaten. Het zouden om 2:30 zijn. Het is nu 4:15. Dus de kids zijn echt helemaal hyped. Want die zitten al de hele tijd te wachten. Maar ze hebben heel lang in de file gestaan. Dus ja, dat kan gebeuren. Dus het loopt allemaal een beetje anders dan gepland. Maar maakt niet uit, we komen er wel. Dus we gaan zo meteen nog taart eten. Dus ik weet niet hoe het met de sfeer van de kids gaat zijn. En hoeveel ik ga filmen. Want ja, we gaan nu vooral lekker bijkletsen. Maar goed, het is wel heel gezellig allemaal. Eén heeft dus een step gekregen. Dus vindt ze heel leuk, maar ook een beetje spannend. Dus ze staat er zo heel enthousiast op. Maar dan moet ze natuurlijk haar voetje gaan doen. En dat vindt ze lastig. Maar goed, het is wel schattig. Oh, Niels heeft een tekening voor me gemaakt. Van een kunstwerk. Later was hij ook nog voor papa, maar hij was eerst alleen voor mij, helaas. Toen moest ik hem gaan delen. Maar wel heel lief. En dat was omdat hij tussen de middag een filmpje mocht kijken, wat normaal niet mag. Maar Elen was echt heel moe en over de toeren. En ja, ik dacht als ze zonder eten naar bed gaat, wordt het ook niks. Dus toen heb ik zo'n heel oldschool Mickey Mouse filmpje, want ze had een Minnie Mouse step gekregen, Mickey Mouse filmpje opgezet. Maar dan van vroeger, dus dat is eigenlijk zonder dat erin gepraat wordt en zo. Dus Niels zei op een gegeven moment, mag ik zo meteen de echte Mickey Mouse? Goed, hij was zo blij dat hij een filmpje mocht kijken, dat hij een tekening voor mij heeft gemaakt. Nou, dat is hartstikke aardig. Goedemorgen, het is zondag. Gisteren was heel gezellig. Het was natuurlijk heel jammer dat mijn schoonouders er niet bij waren. Maar het was heel gezellig met mijn zwager en zijn vriendin. Dus dat was leuk. En ja, weet je, die kinderen die zijn op een gegeven moment helemaal hysterisch. Maar wel, we zijn nog even lekker naar buiten gegaan en zo. En dat is altijd wel goed. En dan hebben we nu zo meteen de laatste, even mijn haar een beetje soneren. De laatste shift. En dat doen we buiten, dus dat is altijd wel relaxed. Het zijn allemaal jonge kindjes. Dus ja, dat wordt weer een andere dynamiek. Maar dat is het laatste en dan de rest van de dag gaan we gewoon heel rustig aan doen. Ja, het is allemaal even anders met zo'n corona, maar het maakt niet uit. Dit is mijn outfitje trouwens. Dat is het shirtje wat ik liet zien van Weekday. Dit rokje is van Stradivarius, er is eigenlijk een broekje onder. Dat is echt ideaal. Nu ga ik even iets voor Niels. Ik denk dat ik Niels zijn dino shirt aandoe. Deze. Die heeft achterop zo'n grote dino. Hoppatee. Nog maar gewoon een... Kijk,
een hoekje, denk ik. Tu. Voor één heb ik een jurkje neergelegd. En ik zal het even laten zien trouwens. Leuk. Dit jurkje. Nou, misschien is het nog een klein beetje groot, maar het is wel heel gezellig. Met gewoon gimpjes. En toch voor deze gegaan, want die andere was nog wel een beetje groot. Die is van Zara, die andere is van Hennis. We hadden nog tractaties over van Elens verjaardag. Dus die neem ik mee voor de twee oudere kindjes die komen. We hangen ballonnen en een slinger in de boom. Bekertjes voor koffie en thee. Drinken voor de kids. Ik heb ook appelsap als ze dat willen. Snoetenpoetsers uiteraard. En twee dingen om op te zitten, kleedjes. Hier zit wat groter speelgoed in. Twee ballen. En nog wat groot jongens speelgoed. En dat gooi ik dan allemaal in een tas. Taartjes erbij. En ik denk dat wij er over... Ze komen rond 10:30. Ik denk dat wij er gewoon iets eerder gaan zitten. Ik moet even klaarzetten. Kunnen we iets even lekker spelen. En dan, dan hebben we fiesta. Dus helemaal gezellig. Zal ik nog meer ballonnen doen? Nee, toch? Dat is wel goed zo. Neem misschien nog wel extra taal mee. Het is een beetje zwaar, hè, de tas. Ja, dan gaan we nog even koffie en thee zetten. Dat gaat mama alvast doen. Want we kunnen heel lief deze van de buren lenen. Dus dan kunnen we gewoon koffie meenemen. Hier hangen ballonnen. En hier een slinger. En dan hier de kleedjes. Een bij? Ja. Gewoon de bal heen. Het enige wat het is. Zo. Nee. Probeer het eens. Kom eens. Nee, hij viel net in een mierenhoop. Het zat zo helemaal onder de mier. Maar ik hoorde dat mijn moeder ook al heel veel last van heeft in de tuin. Ik denk bijvoorbeeld dat dit ook een mierenhoop is. En zij had het ergens hier. Niet normaal. Echt tientallen mieren over de handen. Oh, hier ergens, denk ik. Nou ja. Maar goed. Wij zijn er klaar voor. Stilgelegen. Het feestje was echt heel geslaagd. Het was echt heel gezellig. En heerlijk weer buiten. Dus helemaal top. Hier ligt eentje te slapen. En in de slaapkamer. Zijn dus even hardlopen. En ik ga heerlijk in dit zomerse jurkje eventjes een beetje rond pakken. En de vette bonen lezen. Nee, dat was echt een hele geslaagd verjaardag eigenlijk. Het was wel heel veel, zeg maar. Maar het was wel allemaal in kleine behapbare blokjes. Dus je had wel meer quality time, zeg maar, met de mensen. Ik zou dit zeker niet als het nodig is elk jaar, als het niet nodig is elk jaar doen. Maar ik vond dit was ook wel heel leuk, omdat het alleen een paar ouders met kindjes waren. Die gewoon lekker met elkaar gingen spelen. En het andere vond ik leuk, omdat het juist volwassenen waren die Helen en Niels al heel lang niet gezien hadden. Dus het had allemaal wel wat. En natuurlijk met mijn nicht sowieso makkelijk. Gewoon de kinderen lekker samen. Dus nee, het waren geslaagde momenten. En ja, mijn ouders, dat is natuurlijk, ja, die horen beide bij het interieur. Dus dat ervaren die kinderen helemaal niet als een hysterisch iets, zeg maar. Dat vinden ze gewoon heel gezellig. Maar ja, dat is gewoon rust, zeg maar. Dus nee, het was gewoon allemaal leuke momenten. Ja, nou, nu ga ik even in de zon. Hoe ze weer hoort gapen. Ik heb volgens mij helemaal niet weer gefilmd. Het was een beetje hectisch. Maar het was verder een hele gezellige middag en heel relaxed. Gewoon echt even weer iedereen tot rust aan de feestpraat. Maar ik moet zeggen dat ze echt wel redelijk chill waren. Ook naar dit feest van vanmorgen. Ik denk ook omdat het buiten was met al mijn jonge kindjes. En ja, het was echt heel prima. Dus daar was ik wel blij om. Ze hebben één in de vlam geslapen. Dus de middag had ze ook echt even nodig. Niels heb ik wakker gemaakt na 1,5 uur. Zo heb ik dan nog een jaar maar weer opstaan. Dus het was een heerlijk middagje. Maar ik heb er gewoon niet meer zoveel van gefilmd. En nu ga ik lekker slapen. Zo meteen. En dan morgen weer aan het werk. Dus nu ik dit film, zeg maar. Dus in this moment. Heeft de regio Utrecht vakantie vanaf maandag, zeg maar. Het is eigenlijk vanaf afgelopen vrijdag. Dus ik denk dat het wel een stuk rustiger gaat zijn op werk. Dat zou heel fijn zijn. Dat kan ik wel gebruiken. Ik ben benieuwd. Maar goed. Ik neem jullie volgend weekend weer mee. Nou, ik wil jullie super bedanken voor het kijken. En ik zie jullie graag volgende week bij een nieuwe vlog. Doeg!